Verplichte nationale legerdienst moet opnieuw ingevoerd worden. Niet alleen voor mannen, maar ook voor vrouwen. Ah, laten we het even niet doen. Nee. Laat ons maar hier. Ja, wij hebben een prima leventje. Niet in het leger. Nee. Sowieso verplichte nationale legerdienst. Dat trekt me al niet. Soms denk ik wel eens dat het goed is voor sommige jongeren van 16, 17 jaar die net van school afkomen. Of die niet weten wat ze willen. Dat ze eerst eens even in het leger gaan en goed wat normen en waardes worden bijgebracht. Dat ze wel volwassenen horen. Ja, ik wil best toegeven. Het zou wel fijn zijn geweest dat het bij mij was gebeurd. Als ik ooit in dienstplicht was geweest, ja, misschien dat je dan toch wat opgeruimder bent, of tenminste dat zie je altijd in films, wat opgeruimder, wat netter, meer discipline. Maar ik ben het niet mee eens dat het voor vrouwen moet. Laat eerst de mannen dat maar lekker doen. Laat de vrouwen maar lekker voor de kinderen zorgen thuis. Maar ik ben het wel mee eens dat het wel verplicht moet worden weer op dit moment. Vanwege al de prikkelen in de wereld. Wat is het doel ervan? Wil je dat de hele maatschappij discipline leert? Of dat de hele maatschappij leert werken? Ja, dan is het een goeie. Maar doe je het omdat we onze landgrenzen gaan moeten verdedigen, dan zou ik dat gewoon wel overlaten aan professionals. Aan mensen die dat die er zelf voor hebben gekozen. Je hebt in de Israël heb je dat wel, dat mensen verplicht het leger moeten. Maar ja, je leert wel discipline en dingen voor. En een beetje nationalistisch word je er denk ik ook van. Maar ik vind dat super ouderwets. Dienstplicht moet worden ingevoerd. Maar mensen moeten er ook iets buiten het leger kunnen doen, zoals helpen in ziekenhuizen, meehelpen aan milieuprojecten of bijvoorbeeld sociaal werk doen. Nou, hier zie ik in ieder geval meer in dan in dat iedereen het leger in moet. Ik zou niet per se weten waarom dit zou moeten. Ik denk dat het heel handig kan zijn voor de overheid op het moment dat de Nederlandse inwoners allemaal meehelpen aan het helpen in ziekenhuizen en milieuprojecten. Hoewel ik ook denk dat er op dit moment genoeg inwoners in Nederland zijn die hier al best wel veel aan doen. Dus het is niet broodnodig om dit in te stellen. Dat vind ik dan wel weer iets meer voor de vrouwen. Ik denk dat mannen zich echt buiten moeten laten zien. En dat de vrouwen dan misschien kunnen helpen in ziekenhuizen die opleiding allemaal kunnen volgen. Zodat ze in ziekenhuizen en sociaal werk kunnen gaan doen. Nee, ik vind niet dat je dat moet verplichten. Want iedereen heeft nou al een druk leven. Dus je kunt niet verplichten om iemand te zeggen, wil jij meehelpen in een ziekenhuis of sociaal werk? Misschien kan je het omdraaien. Dat misschien sociaal werk doen dienstplicht moet worden. Dat zou ik een beter idee vinden. Ik vind het wel wat hebben. En dan wordt je dienstplicht niet per se een leger aangelegenheid waarmee je met z'n allen gaat opdrukken. Maar zou dat dus ook inderdaad kunnen betekenen dat je dat je bejaarden gaat verzorgen of dat je klaar over gaat zijn op een snelweg. Nou, snelweg is een slecht idee. Nou ja, die dienstplicht vind ik gewoon niks. Dus ook al kan je er andere dingen omheen doen, ik vind gewoon niet dat je mensen kan verplichten tot zoiets. Dat vind ik, nee. Misschien, kijk, als er te weinig mensen zijn voor zoiets voor die dienst, dan moet je daar op een andere manier mensen voor geïnteresseerd maken. Maar verplicht is denk ik nooit een manier om dat op te lossen. Dus het hele dienstplicht mag voor mij gewoon de dienstkeuze zijn of zo. Dat klinkt ook leuker. Stelling, er is te veel vrijheid. Er kan nooit. Ik denk dat ik heel blij moet zijn dat we zoveel vrijheid hebben. Want dat is een ontzettend groot goed. Ja, in wat? Nou, ik vind het wel chill. Ja. Zoveel vrijheid hebben op de Nee. Ik weet niet of vrijheid ooit te veel kan zijn. Nee, dat denk ik niet. Ik denk niet dat het te veel vrijheid is. Hoe meer vrijheid, hoe beter. Er is vrijheid of er is geen vrijheid. Een beetje als zwanger zijn, toch? Je bent zwanger of je bent niet zwanger, maar je bent niet heel zwanger. Je kunt ook misbruik maken van die vrijheid. Maar ik vind dat Nederland ook een heel mooi vrij land is, waar je juist vrij mag zijn. Vrijheid is niet beperkt. Of niet onbeperkt, bedoel ik. Ik vind bijvoorbeeld wel dat je vrijheid van meningsuiting niet als een absoluut recht moet zien. Je hebt natuurlijk wel dat mensen nu een beetje een zin verliezen, zeg maar. Ze kunnen alles gaan doen wat ze willen en elke keuze maken die ze willen.
En daardoor wordt het een beetje vaag wat ze nou uiteindelijk gaan doen. Hebben ze moeite met die keuze? En als je een beetje een pad wordt ingestuurd, dan gaan we wat meer mensen raken in het moraal van werken en dingen gaan doen. Zou je gelukkig kunnen zijn zonder stemrecht? Ja. Ik ben er nooit naar de stemmen. Ik niet. En ik mag gewoon stemmen. Nee. Je wilt wel iets kunnen... Ja, je wilt toch wel een beetje je mening kunnen geven over wat... En een beetje invloed hebben voor wat er gebeurt in je land. Ja, in ieder geval het idee hebben. Ja, het gevoel hebben dat je... Iets te zeggen. Ik heb nog nooit gestemd. Maar ik denk dat het wel heel belangrijk is voor de Nederlandse samenleving dat we kunnen stemmen. En dat we dus ook zelf deels kunnen vertellen hoe we het in Nederland willen hebben. Dus ik denk dat het wel belangrijk is om het stemrecht te houden. En dat we anders wel minder gelukkig zouden kunnen worden. Ik zou heel gelukkig zijn, of kunnen zijn in ieder geval, zonder stemrecht. Want dan hoef ik me daar allemaal in ieder geval niet druk om te maken. Want in mijn ogen heeft het allemaal niet zo heel veel zin. Ik stem eigenlijk sowieso niet. Dus ik zou heel gelukkig zijn zonder stemrecht. Ja, het kan me ook gewoon niks interesseren. Nee, het interesseert misschien me komt geen... het later nog, maar nu niet. Dus ik zou dolgelukkig kunnen zijn zonder stemrecht. Ik ook. Als je dat zegt, dan zeg je dus eigenlijk dat je gelukkig kan zijn zonder democratie. En... dat lijkt me een heel eng idee. Maar mensen in het communisme waren ook gewoon gelukkig. Die hadden ook niks te zeggen. Soms, maar niet altijd gelukkig. Ik ben gewend dat ik stemrecht heb. Dus als dat mij nu afgenomen zou worden, zou dat me wel ongelukkig maken, ja. Ik vind stemmen, ik doe het ook, want ik vind wel als je het mag doen en je hebt een mening over politiek of over zaken in Nederland, dan vind ik ook wel dat je hem moet gebruiken. Maar ik zou dan niet, nee, mijn geluk hangt daar niet van af, nee. Mijn vriendin wordt ook altijd heel erg boos als ik niet zou stemmen op bij de verkiezingen en zo. Maar ik heb daar niet zoveel met de hele politiek. Vooral in Nederland niet, want het is toch één grote, het is altijd rood en blauw en het wordt samen paars. En dan heb je toch weer iedereen die met elkaar discussiëren is over dezelfde dingen en niet unaniem één partij is die eruit komt. Vaak is het dan eenmaal zover en dan heb ik me helemaal nog niet ingelezen in wat welke partij nou precies doet. Ik weet altijd precies welke partij ik in ieder geval niet op ga stemmen, weet je wel. En dan is het helemaal zover en dan kan het zo zijn dat ik het vergeet of dat ik in één keer wat anders heb. Dus ik ben blij dat het er is. Maar stiekem kan ik ook misschien wel leven zonder stemrecht.